Yo Nintendo fans, welkom bij een gloednieuwe video. Ik ben best wel fan van Jurassic Park. En daarom heb ik hier allemaal al toffe dingen neergezet op weg naar mijn museum. En heb ik naast mijn museum een klein Jurassic Park themaatje gemaakt. Hier met een dinosaurus erbij, de Tyrannosaurus Rex. Ik vond dit vet. En nou ben ik dus benieuwd of er mensen zijn die met de Dreamcodes een code hebben gedeeld voor een eiland dat op Jurassic Park lijkt. Dit eiland heet Echoville. En ja, kijk, daarboven zien we al een Jurassic Park vlag. Dus dat begint goed. Ik ben benieuwd of we hier Jurassic Park gaan terugzien. Ja hoor, kijk, Jurassic Park. En wat doet Sonic hier eigenlijk? Tasmanian Devil? Venom of zo? Daar tussen de bomen kijkt in ieder geval iemand die wel in Jurassic Park thema zou kunnen zitten. Jerry! Nou is het zo volgens mij dat niet heel dit eiland Jurassic Park thema is, maar slechts een klein stukje. Ja, kijk daar. Daar is Jurassic Park. Let's go. We gaan het bruggetje over en we enteren Jurassic Park. Ja, die fakkels en die boog, die voel ik wel. Dat vind ik wel bij Jurassic Park passen. Hier zien we een grote en een kleine dinosaurus. Dit is een Ankylosaurus. Holy crap. Holy moly. Ik moet gewoon buiten Jurassic Park gaan staan om heel zijn kop te zien. De Brontosaurus. Ja, die is aardig huge, jongens. Hierbovenop vinden we de skeletten van twee andere dinosaurussen. De vliegende dinosaurussen. Oeh, daarachter staat de Tyrannosaurus. Ja, dit is wel vet gedaan, man. Met die waterval zo en dan een dinosaurus weer daarvoor. Heel nice. Deze dino trouwens echt een klein hoofd, man. Kijk hoe groot lichaam die heeft en kijk hoe klein zijn hoofd is. Wow, deze guy heeft kapot veel fossielen. Huh? Ik kan me deze geen eens herinneren. Oh crap, die kop die beweegt. Dit is vet. Nice. Ja, vet hoor. Is dit ook nog een deel van Jurassic Park of niet? Oh nee, hier gaan we gewoon naar het dorpje toe. Hij heeft gewoon heel zijn museum buiten gezet, jongen. Wat? Oh, kijk, hierachter staat ook nog wat. Een kraampje met aanpassingspakketten. Dit is een andere ingang van Jurassic Park. Yo, de Triceratops. Tyrannosaurus. Die heb ik ook op mijn eiland. Ik vind het wel leuk. Maar om eerlijk te zijn had ik meer verwacht dat er wat meer bomen zouden zijn of zo. Dit zijn vooral gewoon ja, van die skeletten. En die zijn er gewoon neergezet. En er staan een paar van die neppe boompjes en een beetje watervallen. Ik weet niet, man. Ik had hier eigenlijk iets meer van verwacht. Natuurlijk staan hier overal dinosaurussen. Maar Jurassic Park vibeje, die krijg ik er niet helemaal bij. We zijn nu op een ander eiland. Dit eiland heet Liefden. Kijk, ik zie al gelijk weer boompjes daarachter, achter die vlag. Ik heb zo'n gevoel dat dit iets beter wordt. Dit eiland is een Jurassic Park en een soort van Disney-eiland. Dus let's go, let's get to Liefden. Kunnen we gelijk wat designtjes pakken hier misschien? Kijk, Jurassic Park kleding, heel nice. Ja, deze wil ik opslaan, die handel. Ik ben benieuwd. Kijk, ik zie hier al de Jurassic Park vlag en ja, oké, dit voel ik wel. Welke kant moeten we op? Moeten we eerst hier naar beneden? Ja, kijk, nu heb ik echt het gevoel dat ik in een park loop. Kijk, fossielen en alles erbij bij de campsite. Lekker veel onkruid. Ja, dat hoort natuurlijk ook in Jurassic Park. Hé, wat is dit voor ding? Deze heb ik nog nooit gezien. Deze steen wil ik ook hebben. Hier een kast met allemaal materiaal die ze in Jurassic Park zouden kunnen gebruiken. Zelfs die kleuren kloppen volgens mij. En dat tasje wat daar op de hoek hangt, ja, die past ook perfect bij Jurassic Park. Nice! Oké, ik zie daar links al mijn eerste dinosaurus. Maar ik kan er niet naartoe vanaf hier. Oh, kijk, hier staan allemaal dino's. Allemaal uitgestorven dino's. Hey, Stitches en Marina, yo! Dit is een soort van de chillplek. In Jurassic Park. Ik bedoel, je zou er vast ook een strand hebben gehad. Wat als wij hier naartoe gaan? Oh ja, dan komen we in het Disney gedeelte. Kijk dan. Frozen dingen. Ja, dit is duidelijk het deel van Frozen. Het is wel cool hoor. Hebben ze van die wanden neergezet allemaal op verschillende etages. Gewoon heel kasteel gebouwd, man. Dit is wel vet gemaakt, zeg. Vier van die silo's, een vuurtoren, wat panelen en een poort. Ja, ja, dit is nice. Dit is knap gedaan. Heel vet. Zit de outfit van Donald Duck? We hebben hier een fotoboot. Ik vind dit wel heel leuk gedaan hoor. Oké, zal ik even een foto maken? Oh, maar hallo? Ja, prachtige foto. Ook wel een leuke achtergrond hoor. Met al die gekleurde paneeltjes daar. Heel cool. Dus even kijken waar we hier terechtkomen hoor. Oh, nice. Dit is van... hoe heet die ook alweer? Met die kat. Alice in Wonderland. Dit is een Alice in Wonderland stukje. Met lekkere taartjes en inderdaad zo ruiten, harten en klaveren en schoppen. Panelen daar zo. Cool.
I love it. Dit is echt wel een goed idee om van die designs voor kleren erbij te zetten. Want dan zie je eigenlijk gelijk van wie dit was. Aan de kleren zag ik dat het bij dit thema hoorde. Hier kunnen we even lekker gaan eten. Daarachter zie ik de outfit van Woody uit Toy Story. Heel nice. Ja, Beauty and the Beast volgens mij zien we hier de rechter outfit. De linker outfit die ken ik niet. Misschien kennen jullie die wel, maar ik ken die niet. Het is gewoon Disneyland, man. Disneyland en Jurassic Park in één. Kijk, nu komen we weer bij het Jurassic Park deel. Compleet met spoor, waar die treintjes en zo rijden. Heel nice. We kunnen hier goud opgraven. Oeh, ja, deze koffer past ook heel goed bij Woody, inderdaad, van Toy Story. Cool. Ja, hier is goed over nagedacht, man, over dit eiland. Oh my gosh, wat zien we hier? Is dit Shark Tale of zo? Ik weet niet wat het is. Oh, dit is dit Star Wars? Ja, dit zijn Star Wars outfits, man. Nice outfits, vet. En dan komen we hier bij Cars terecht natuurlijk. Super origineel, man. Wat een vet eiland is dit. Uiteraard zet ik de codes weer hieronder in de beschrijving, zodat jij ook naar die eilandjes kan. En heb jij een vet eiland? Laat het even weten hieronder in de comments. En vergeet sowieso niet te abonneren, hè, jongens, voor meer van dit soort toffe video's. Oh! Dan gaan we hier naar Toy Story, maar dan naar Buzz Lightyear. Dit is niet het deel van Woody, dit is het deel van Buzz Lightyear. Kijk maar naar die outfit. Ja, nice. To infinity and beyond. Ja, ik vind dit heel nice. Nice, goed gedaan. We kunnen hier verder naar boven. Dan komen we bij wat huisjes terecht. Want ja, je moet ook huisjes hebben natuurlijk. Ik ben benieuwd. Ik wil nog even terug naar het Jurassic Park stukje. Dat moet hier ergens zijn. Ja, kijk, ik zie al die kooi. Nice, ze hebben de Triceratops opgesloten hier. Oh, deze merch is zo cool. Ja, dit is wel vet gedaan hoor. Gewoon kooitjes gemaakt van die dinosaurussen. We shared no expense. Jurassic Park fans, die weten wat ik bedoel. En dan lopen we hier naartoe. Oh, dan komen we op het dorpsplein weer. Ik kon daar nog naar beneden. Daar was ook nog wat Jurassic Park gedoe volgens mij. Als we hier naartoe gaan met die watervallen. Wow, de Triceratops en de Tyrannosaurus Rex. Wat? Ja, kijk. Aha, kijk. Ja, als je op dit eiland aankomt, dan zie je al gelijk de vlag van Jurassic Park. Dan kom je dus hier uit. Dan zie je het hier gelijk op de vloer staan. En dan zie je de dinosaurussen. De twee populairste dinosaurussen, denk ik, ooit. Die zie je gelijk hier. Dan kan je lekker bij gaan chillen. Heel vet gedaan. Ja, die palmbomen die passen er ook wel goed bij. En die bamboebomen ook. Heel nice. Hier is het restaurant. Het restaurant van Jurassic Park. I love it. Kijk die spaghetti in de pan daar zo. Terwijl je hier dan even lekker gaat genieten van je pannetje, zie je daar ook nog een dinosaurus. En ik vind dit ook wel goed gedaan. Deze hoed die past er ook wel goed bij. Want in Jurassic Park zijn er ook een aantal mensen die hoeden dragen. En dat is precies zo'n hoedje volgens mij. Heel nice. Die planten doen het ook goed, man. Ja, je hebt veel planten nodig. Ik wil nog even naar het strand. Ik wil daar nog naartoe. Kijk, dat ziet er ook vet uit. Hoe kom ik bij het strand? Ik denk dat we daarvoor hier naar links moeten. Voorbij het museum. Juist, kijk, dan komen we op het strand. Hier kan je gewoon eventjes je fossielen kopen. Gewoon je souveniertjes, joh. Ze verkopen hier gewoon fossielen als souvenieren. Ook nog best wel een leuk klein plekje gericht op Jurassic Park. I love it. Kijk, en hier kan je je tours boeken. Hè? Als je echt in zo'n bol wil bijvoorbeeld, die je terugziet in Jurassic Park, dan kan je gewoon hier even zeggen, nou, ik wil hier graag mijn tour boeken. Ik vind het sowieso wel wat toffer dan dat je gewoon wat skeletten neerkwakt eigenlijk. Kijk, dit heeft gelijk al zo'n vibe. Hier staan ook van die hekjes en van die tonnen en zo'n amber en een skull en alles. Watervalletjes ernaast. Ik vind hier iets meer over nagedacht. Dit vind ik wel iets beter Jurassic Park dan Jurassic Park wat we in het begin van de video bezochten. Ik vind dit ook leuk dat ze gewoon kooitjes hebben gebouwd voor de Triceratops. Eigenlijk hadden daar de Velociraptors in moeten zitten. Eerlijk is eerlijk. Maar dit was tof en dan heb je hier inderdaad nog meer skeletten. En ja, dan dat hele Disney thema, dat maakt het wel af hoor. Kijk, ik ben daar nog niet eens geweest. Hier heb je nog een deel joh. Dit is het Jurassic Lounge jongen. Hier kun je gewoon lekker loungen. Oh, dit is een filmset denk ik. Er staan ook lichten en alles. Oh, wacht! Wacht even! Dit is de keuken waar de raptors inderdaad inkomen in volgens mij de eerste Jurassic Park film. En dan moeten ze gaan proberen om uit die keuken te vluchten. Ze hebben nog geen wapens, dus ze moeten heel stil zijn. En hier zie je inderdaad wel zo'n Velociraptor. Dit is vet! Ja, man! Dit is gewoon letterlijk een scène uit de eerste film van Jurassic Park. Ik zag het pas in tweede instantie, maar toen herkende ik het ook gelijk. Door die lampen natuurlijk ook, joh. Ja, man, dit is gewoon een filmset. Heel vet! Ik vind het echt zo knap, hè, als je zo creatief kan zijn. Hier is nog een stukje gebouwd met stenen. Oeh, deze stenen zijn ook wel cool. Die heb ik ook nog nooit gezien, eigenlijk. En ja, hoor, ja, hoor. Dit is wel mooi gemaakt. Ik weet niet zo goed waar dit uit komt, maar dit is wel vet gemaakt. Die piramide en die beelden erbij. Super vet! Oeh, hoor de eilandthema.
Doom, doom, doom. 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 Dat is ook uit Jurassic Park. Nice. Ik heb die zelf ook op mijn eiland. Judy! Judy is zo leuk. Oeh, ik loop gewoon random op het eiland. Ik kom hier Eric tegen en dan zie ik dit nog. Ik was hier helemaal nog niet geweest, joh. Dit is een soort van credits wall van alle films. Jurassic Park, Jurassic World, The Lost World en nog een nieuwe Jurassic Park. En dan staan hier natuurlijk alle namen op van alle acteurs en zo. Heel cool. Anyways, dit was de eilandtour. Twee eilandtours van Jurassic Park en een halve Disney tour. Laat me weten wat je ervan vindt. Doe even een blauw duimpje omhoog. Abonneer op dit kanaal voor meer Nintendo, Animal Crossing, Pokémon en Mario video's. En wil je mijn live zien gamen? Volg me op Twitch. .tv/Rickertune. En zie ik je daar gewoon bij de volgende video. Mazzel!